Hallo allemaal, ik ben Wilco. Ik ben Martine. En ik ben Jonathan. Welkom bij Family Life on Wheels. In deze video zien jullie... Na een dag hard werken is het gelukt om de hele motor uit elkaar te sleutelen. Nou, we gaan even opkiepen. We hebben net proef gereden, maar nu zie je het hier dampen. En er komt ook allemaal koelvloeistof onderuit lopen. En terwijl we hier aan het klussen zijn, komt de explosieve opruimingsdienst. Dus blijf kijken. Tot het einde. Aan de achterkant van de camper is een prachtig frame gecreëerd. Dit frame achterop is een heavy-duty reservewielhouder met een opklapbare onderrijbeveiliging, zodat hij aan de wettelijke normen voldoet. Nu wordt er nog even de laatste hand aangelegd om dan weggebracht te worden naar de spuiting. Van verschillende mensen hebben we gehoord dat de brandstofpomp, dat is deze, waarschijnlijk versleten is. Gezien dat het een brandstofpomp van 1991 is en daar zitten dan rubbers in, die zijn versleten. En pakkingen, keringen, waardoor je dus vermogensverlies krijgt op het moment dat de motor warm wordt. Dus we gaan nu kijken of we deze pomp kunnen vervangen voor een andere. En dan moet hier dus eerst eventjes de compressor weggehaald worden, zodat we ruimte krijgen voor de brandstofpomp. Wordt vervolgd. Er zit hier een bout. Kijk, daar zo. En die moet los. Maar ja, daar krijg je helemaal geen gereedschap tussen. Dus nu zijn we aan het kijken of we een toeltje kunnen maken. Jan heeft nu een dopje gepakt van een dopsleutelset. En dan een sleuteltje 13 afgeslepen. En die daarop gelast. Dus gaan we kijken of we daarmee de boel los kunnen krijgen. De compressor is geheel verwijderd. Nu gaan we de brandstofpomp verwijderen. Met een hoop creativiteit is het dan toch gelukt om de moer los te krijgen. De pomp en de compressor zijn nu los en die gaan we nu wegbrengen naar Deurne, naar een bedrijf wat de spullen en de kennis heeft om te gaan reviseren. Hier is het brandstofpompje bij de dokter. Hier kunnen we echt maximaal testen. Na het testen van de pomp in de testbank zagen we aan de hand van de uitslag dat de pomp versleten was. Gelukkig wordt hij nu gereviseerd en kunnen wij weer verder met klussen rondom de camper. Terwijl Jonathan de laatste krimkous veunt, ligt hier de achterplaat met wat draad. Ja, als we hem als omhoog zetten, dan zie hij. Wauw, de lampjes. Nou, dan gaan we eens even testen. Wauw. Met gelijkertijd ook even een zijmarkeringslampje erop gemaakt, zodat we vanuit de cabine de achterkant van de truck kunnen zien. Nou, dan gaan we hem er netjes opmaken. En zo ronden we weer een klusje af. Weer een stap dichter naar het punt van vertrek. Een heel mooi gezicht zo de lampen op de achterkant gemonteerd. Precies als we klaar zijn, krijgen we te horen dat het frame klaar is en opgehaald kan worden. We zijn heel erg benieuwd naar hoe dat gaat worden. Maar ook hoe het eruit zal zien als het helemaal afgemonteerd is. Opgehaald en met hulp van een paar sterke heftrucklepels is het nu gelukt om het prachtig gespoten zwarte frame weer te plaatsen. Het resultaat is echt prachtig. Wat een zegen om te zien dat zoveel verschillende mensen met zoveel inzicht ook de tijd nemen om te helpen aan het klaarmaken van deze prachtige truck. Bij het maken van de proefrit bleek de truck een stuk sterker. Maar toen we gingen kijken naar de olievuldop bleek dat er erg veel damp uitkwam. Maar ook dat de olie tegen het oliepijlstokhandvat aankwam. Dit duidt op kartendruk.
wat weer duidt op versleten zuigerveren. En versleten zuigerveren betekent dat de hele motor uit elkaar gehaald moet worden. Om hier zeker van te zijn, gaan we nu de compressietest doen. We zijn nu aangekomen bij het moment dat we gaan testen. Compressor, geheel gereviseerd, brandstofpomp, afgesteld, opgevoerd en dan de binnenzijde ook gereviseerd. En dan gaan we nu kijken hoe het staat met de compressie van de cilinders. Wordt uitgelegd. We hebben hier een meter en die is aangesloten op de cilinder. De verstuivers zijn verwijderd en op cilinder 1 is nu een meter aangesloten. Dan gaan we nu de motor een aantal slagen laten draaien en dan kijken wij hoeveel bar er is. Dan gaan we alle 6 cilinders vergelijken en de waardes opschrijven en kijken wat het resultaat is. We hebben nu de eerste cilinder gehad en die meet netjes 25 bar, 360 psi. Dan gaan we nu cilinder 2 doen. Ja. Cilinder 2 is 21 bar, dus je ziet 4 bar verschil. We gaan nu naar cilinder 3. Ja. Deze is 21 bar ook. Ja, Jonathan kruipt weer de cabine in. Wat we nu gaan testen is, je ziet al een beetje olie liggen, is de compressietest met olie in de cilinder. Waarom? Het is namelijk zo dat als hij nu wel volledige druk geeft, de slijtage dus of het compressieverlies aan de versleten zuigerveren ligt. En niet aan de kleppen die hieronder zitten. Dus als we nu meer druk hebben als 20 bar, dus als de wijzer voorbij dit gaat, dan betekent het dat wij versleten zuigerveren hebben. Oké, daar gaan we. Nou, we zien het. We zitten nu op, wat is het? 34 bar zo'n beetje. En dat betekent dus dat we versleten zuigerveren hebben. Helaas. Na een dag hard werken is het gelukt om de hele motor uit elkaar te sleutelen. Alles staat nu keurig op tafel, klaar om bekeken te worden door motorrevisie-expert Jaap Pul. Verder meten we of dat alleen de zuigerveren versleten zijn, of dat ook de cilinderwand erg beschadigd is. Want als dat zo is, dan moet de motor helemaal uit de truck gehaald worden. Gelukkig bleek dit niet het geval en hoeven er alleen maar nieuwe zuigers besteld te worden. Erg fijn om zo allemaal hulp te krijgen van allerlei mensen die veel meer verstand van motoren hebben dan wij. Vandaag is het tijd om de versleten schokbrekers te vervangen. De schokbrekers zorgen ervoor dat je voertuig stabiel rijdt en niet de hele tijd heen en weer schudt en slingert. En deze schokbrekers die hebben het opgegeven. Nou hebben we een bedrijfje gevonden die precies de goede schokbrekers heeft. Dus wordt vervolgd.
Deze dingen gaan echt een stuk kleiner. Zo. Prachtig. Alle onderdelen zijn binnen. De kop is netjes gevlakt door de firma Pul in Urk. En nou gaan wij alles netjes in elkaar zetten. Er zitten allemaal nieuwe klepjes in. Alle onderdeeltjes weer op zijn plek. Dan hebben we hier de pakkingen. Voordat we de nieuwe zuigers gaan plaatsen, moeten we eerst de cilinderwanden weer netjes maken. En dat doen we met een flexhome. Daar gebruiken we een beetje olie voor. Zetten we een beetje voorzichtig in de olie zo. Hopla. En dan draaien we dit helemaal netjes weer schoon. Zie je, dan wordt het weer een stuk schoner van. Geleiden, Jantan. Oh. Yes. De laatste hand wordt gelegd aan de dynamo. Alles zit weer in elkaar. En dan is het tijd om te gaan proefdraaien. Er zit nog geen uitlaat onder. Hij doet het gewoon, hè? Wauw. Tussendoor zullen we even een update geven. De versnellingsbak wacht nog op binnenkomst. Uitlaten nog onder. Voor de rest zit de motor weer in elkaar. Het frame zit achterop. We zijn ontzettend dankbaar voor de zoveel verschillende mensen die zich hebben ingezet. En die al hun vakkundigheid hebben laten zien. En het resultaat liegt er niet om. We zijn erg dankbaar voor de uren die we ook hier in deze prachtige werkplaats mochten werken. En samen met Jonathan hebben wij een hele mooie tijd gehad. Een tijd waarin we echt samen gekneed en gevormd zijn. We hebben veel tegenslagen gehad, we hebben veel uitdagingen gehad. Soms ook echt momenten gehad dat we dachten, moeten we nu de stekker eruit trekken of moeten we doorgaan? En dan juist iedere keer op die momenten, dan kwam daar weer hulp. Waren daar de juiste inzichten, waren daar de juiste middelen. We zijn blij met het resultaat. We zien er ook naar uit om met dit voertuig weer verder te kunnen trekken. In die velden die wit zijn om te oosten. Dat is een Bijbelse uitspraak. En de Bijbel is voor ons het fundament. Dit voertuig is niet zomaar een voertuig. Dit is ons huis, dit is onze woning. Hiernaast hebben wij geen huis. Wij wonen hierin en wij willen hiermee de velden weer intrekken. Om die blijde boodschap van God te delen. Met handen, met voeten, met onze woorden. Gewoon kortom door samen te leven in het geloof, in het vertrouwen dat God voor ons uitgaat. En juist ook zo'n proces waar je samen aan het klussen bent. Word je gevormd, word je gekneed. En komt het erop aan of je doorzet, of je volhardt. Nou,
Nou, dat is een les die we ook in het geestelijke tot ons mogen nemen. Wij beseffen dat onze wandel een wandel is die we in het geloof mogen leven. Kijk, wat je hier ziet staan is een prachtige DAF, een woning. Maar het vergaat allemaal, het is allemaal vergankelijk. En het geloof, dat houdt eeuwig stand. Onze wandel in de hemel. De liefde van God die het hart vervult door het geloof in de Heer Jezus Christus. Dat is de boodschap die wij willen brengen. Want er is hoop voor de wereld. Hoop in Jezus Christus die gekomen is naar deze aarde om verlossing te brengen. Om ons te verlossen van zonde, van ongerechtigheid, van alles wat niet is in lijn met Gods heilige wil. Bedankt voor het kijken. Bedankt voor jullie hulp op welke manier dan ook. Deze video wordt vervolgd. Ja, daar komt DHL. En DHL, die komt de verstellingsbak brengen. En hier is de nieuwe, tenminste gerealiseerde verstellingsbak. Dat ziet er netjes uit. Oh jongens. Zijn dit de olie? Pompen roesten niet meer in ieder geval. Nee, die roesten niet meer. Oh jongens, dit moet je toch ook aan denken. Voorlopig heb ik een vette voetstap. Oh. Hier overheen te gaan. Ja. Maar waar raakt die? Want daar moet die. Ja. Na een hele tijd klussen, versnellingsbak eronder, alles weer aangesloten, motor weer helemaal in elkaar. En dan kunnen we nu gaan testrijden. Heerlijk jongens, weer met de DAF even een proefritje maken. Heel bijzonder dat nou alles weer in elkaar zit en het gewoon weer werkt. Met behulp van zoveel mensen is het dan toch gelukt. Prachtig. Echt genieten. Nou, we gaan even opkiepen. We hebben net proef gereden, maar nu zie je het hier dampen. En dan komt ook allemaal koelvloeistof onderuit lopen. Dus ik ben heel benieuwd wat er aan de hand is. Na ongeveer 5 tot 10 kilometer proefrit horen wij ook een raar geluid met gas geven en we zien hier vloeistof lopen, zie je het? Hier zit ook een stukje Komt koppakking tussen de- weg. En hier ligt een stukje koppakking los. Dus op de een of andere manier is de koppakking Deze kop heeft het begeven. Dus dat wordt een uitdaging, dan moet de boel weer uit elkaar. Na de proefrit ontdekten we dat de koppakking lek was. Alle boutjes weer los, alle leidingen weer los. En nou zien we hier inderdaad dat de koppakking echt kapot is. Kijk, je ziet dat hier de boel gewoon echt weggeblazen is. En hier zie je hem ook opgeblazen. Dus we gaan even goed kijken wat er aan de hand is. En dan gaan we kijken
hoe dat op te lossen is. En hoe ziet dit eruit? Koelvloeistof. Nou, fijn jongens. We gaan dit vervangen en dan hopen dat dan toch de klus geklaard is. Wordt vervolgd. We hebben de hele kop eraf gehad. De pakking vervangen. De kleppen gesteld. En dan gaan we nu de laatste dieselleidingjes weer aansluiten. En dan gaan we zo meteen nog even met de rammel in de versnellingsbak aan de gang. Of in ieder geval, dat is niet de versnellingsbak, maar de koppeling. Dat lager zit, zeg maar, tegen de koppeling aan. En dat gaan we nu zo meteen proberen op te lossen. En dan gaan we weer proefdraaien. Ik ben ontzettend benieuwd of dat hij het dan wel doet. En dan nu is het tijd van vertrek aangebroken. Het is tijd om even 100 kilometer te gaan rijden. En te testen of alles goed blijft. Erg benieuwd. We maken er even een gezinsuitje van. Na de lange uren klussen. We zijn er wel echt aan toe. Heel benieuwd, jongens. Heerlijk rijdend door Friesland. Met een DAF die nou toch eindelijk heel goed lijkt te werken. En het volhoudt. We zijn nu bezig met een proefrit van 100 kilometer. En dan doen we nog even een check daarna en kleppen stellen. En dan is het motorisch klusproject afgesloten misschien. Vooral dat misschien. Ja, zeker. Kan altijd natuurlijk nog wat gebeuren. Ja. Maar we zijn vol goede moed. Ja, Erg dankbaar dat het zo loopt. heerlijk. En hij rijdt heerlijk. Ja. Na een hele leerzame tijd te hebben gehad in Kuinderen, zijn we nu dan toch op het punt van vertrek gekomen. We hebben de proefrit van 100 kilometer gereden en de truck hield zich supergoed. We zijn heel blij dat er nu dan toch een einde aan het hele grote klusproject is gekomen. Verder kijken we terug op een hele mooie en leerzame tijd waar we heel veel technische dingen hebben geleerd, maar ook om door te zetten als alles keer op keer tegenzit. En terwijl we hier aan het klussen zijn, komt de explosieve opruimingsdienst. Een van de kinderen hier was lekker in de sloot aan het vissen en stuitte op een handgranaat. Een Engelse handgranaat waarvan de vergrendelarm zeg maar al helemaal weggeroest is. Dat ding ligt al 80 jaar hier in het water. En die wordt nu op dit moment onschadelijk gemaakt door op te blazen. De mannen van de explosieve opruimingsdienst zeggen wij gaan dit niet meenemen, want het is te gevaarlijk. Hij kan ieder moment zeg maar geactiveerd worden en ontploffen. Dus dit wordt op dit moment hier onklaar gemaakt. Er wordt een gaatje in de grond geboord. En dan wordt de granaat erin gegooid met explosieven erop, zodat hij onschadelijk wordt. Nou, Bo mag straks op het knopje drukken en dan gaat daar straks de granaat af. Nou, klaar voor? Ja. Yes? Ja. Tel maar op. Oh ja, tel zelf maar af. Goed hard. 3, 2, 1. Wow, hé. Jongen. Geweldig. En dan zijn jullie er weer vanaf. Nou, Ja, dat is wel super. lekker dit. Volgende keer gewoon een karper vangen, Bo.
Hartelijk bedankt voor het kijken naar deze video. Alweer een klusvideo, maar dit is waarschijnlijk de laatste motortechnisch gezien. Er komt nog wel een videootje waar we nog wat puntjes aan de binnenkant doen, zoals een lekkende douchebak en zo. Nu doet de truck het in ieder geval weer en hij doet het heel erg goed. Daar zijn we heel erg blij mee. Hij rijdt heel lekker. En dat is heel mooi, aangezien dat hij helemaal uit elkaar is geweest. Hebben we hem toch weer succesvol in elkaar kunnen zetten. Met hulp van anderen. En met heel veel wijsheid en inzicht. Wat we ook hebben geleerd in de afgelopen tijd. Doorzetten. En dan zie je dat je toch in een korte tijd heel technisch kan worden. Dat je zo even een motor uit elkaar haalt en weer in elkaar zet. Het is heel leuk om dat te zien. Ja, het is ook echt een proces waarin we gewoon ook samen als gezin echt ook gekneed en gevormd zijn en meer worden. We hebben in het reizen ook al heel veel geduld geleerd. Maar we moeten zeggen dat we in dit proces ook echt veel geduld hebben moeten leren. En dat we ook echt steeds meer beseffen hoe belangrijk het is om in alles wat we bedenken te zeggen: zo de Heere wil en wij leven. We kunnen niet 3 dagen vooruit kijken. We kunnen niet zeggen: we gaan even 6 weken een project doen. Nee, dan wordt het maar zo 6 maanden. En daarin juist ook de rust bewaren. Te beseffen dat God boven alles staat. En te beseffen dat op het moment dat wij vastlopen, dat er een God is die alle antwoorden heeft. Er staat ook in de Bijbel: indien je wijsheid ontbreekt, dus je wijsheid ontbreekt voor bepaalde dingen, bid het dan van God. En hij zal het u geven. Maar dan moet je het wel bidden in geloof, in vertrouwen. En dat is nou juist vaak het moeilijkste. We vertrouwen makkelijker op mensen, vertrouwen makkelijker op eigen inzicht dan op God. De God die de aarde en de hemel geschapen heeft en die vandaag voor ons zorgt. Hij heeft dit paard gemaakt. Hij heeft ons geschapen. En hij heeft alle macht in hemel en op aarde. Wat een zegen om dat ook met elkaar te beleven. Ook juist in de moeilijke situaties. Die eigenlijk pas moeilijk zijn op het moment dat je het jezelf moeilijk maakt. Ja, en we kunnen nu ook niet zeggen van nou, we gaan over 6 weken reizen. We moeten gewoon rustig afwachten hoe de Heer ons leidt en waar de Heer ons heen leidt. En ondertussen mogen we ook wandelen in de wegen die Hij voor ons voorbereid heeft. En dat is ook heel mooi. We hopen dat alles voorspoedig mag gaan. En dat we ten alle tijden in zijn weg mogen zijn. Ja, en precies. En ik zeg natuurlijk net van het wordt pas moeilijk als je het jezelf moeilijk maakt. Maar daarmee moeten we natuurlijk niet bagatelliseren dat er zware beproevingen op je pad kunnen komen. Dat er hele verdrietige dingen kunnen gebeuren in je persoonlijke leven, in familieomstandigheden. Of hoe dan ook. Als dingen anders lopen als dat wij het gedacht hadden, dan kan dat een enorm verdrietig iets zijn. En daarin moeten we juist leren te vertrouwen op God. Dat Hij alle macht heeft, maar dat Hij ook weet waar we doorheen gaan. En dat Hij ons wil sterken, dat Hij ons wil vormen. Dat Hij ons wil kneden. En hoe meer we gevormd worden naar het beeld van de Heer Jezus, hoe meer we ook zijn getuigen kunnen zijn. Hij zegt: ik ben de weg, de waarheid en het leven. Nou, die weg, die waarheid en dat leven, dat willen wij bekendmaken. Als een zout van de aarde, als het licht van de wereld. Ja. Bedankt allemaal voor het kijken. We zien uit naar een gezegend vervolg. En hopen jullie op de hoogte te houden. Tot ziens! Doei!